Het wie het compleet jest, maar ik wil weer stevige buien. Maar het was daar gewoon wat rustiger en haak het vooral door de wind. En het was wat rustiger in de atmosfeer, haak het door wat minder buien. Wel joen en vannacht. Nou, nog altijd een kans op enkele buien of buiken. Soms kunnen het nog pittige buien wezen, vooral in het kustgebied. Maar de droege perioden hadden oorhoorn en de opklaringen komen meer en meer voor. Temperaturen al rond 14 graden. Wind matig en vrij krachtig of krachtig. De sterkste wind in het kustgebied uit westelijke richtingen waai. Morgen, een dag met zinnen, een dag met bewolking, een dag met, nou in de maand misschien nog een buiken, maar verder is aardig droeg waar. Temperaturen, zandje 18 graden. Wind uit het zuidwesten, mooi aan het westen. En die is matig en vrij krachtig. Kan nog eens even wat sterker wezen in het kustgebied. En dan zetten we terug naar Snijn. Dat wordt een dag met simmer. Nou, simmer waar. Zo wil ik het wel nemen. We komen uit om het bij de 18, 19 graden heen. Misschien op plakken dat we de 20 nog wel even helden. En de zin is erbij. Het is droeg waar. Ja, nou, wat wil je nog meer? De wind matig en vrij krachtig of krachtig. En die komt nog altijd in het westelijke richting waai. Want zuidwest. Dan het fruitjog. Manje en tieze een aantal buien of buikers. Ik denk manje vooral letter op het dag. Temperaturen op manje nog om bij de 18, 19 graden heen. Tieze zo'n 17 graden. En dan meer buien. En hoe het kouder waarsprutsen, koel waar, zat nou lijkt het waanzin. 14 graden. Flinke, droege perioden, een enkele bui, dus ik aardig wat zinnen. Maar die temperatuur kon natuurlijk hoger. En we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.